Ja, het begon allemaal met een telefoontje van Stefan, dat is mijn chef. Ja, dat klopt, ik heb wel wat veel op mijn bord de laatste tijd. Iets doorgeven? Oh, graag, bedankt. Nou, misschien kan ik... Ah, je hebt al iets gekozen. Wat, hè? De opleidingscatalogus voor volgend jaar. Als er nu iets is wat ik graag doe, en dan nog aan Laura. Nou, pas op, dat meisje heeft capaciteiten, hè, maar... Ik zag dat zwaar zitten. Ik had direct massa ideeën. Maar eerst moest ik gaan praten met Ronald. Kijk, ik vertrek van een enquête om te kijken welke opleidingsbehoeften er zijn bij de collega's. Hè, en die vullen dan dit papier in. Papier? Ja, een aantal vragen. Ik kan dat niet digitaal? Ik doe ook het intranet. Ik ken een applicatie voor webformulieren die... Het draait er vooral om dat iedereen kan aangeven aan welke opleiding hij behoefte heeft, zodanig dat we een compleet aanbod kunnen samenstellen. En kan dat niet omgekeerd? Als zij zelf een opleiding kiezen en die voorstellen, dan kan ik aan de hand van een aantal key quality indicators kijken of die voldoet. Ja, kijk, dat ze iets wil veranderen, dat stoort mij niet. Maar ik heb dat elk jaar verbeterd en bijgeschaafd. Het minste wat ze zou kunnen doen, is dat toch een keer naar luisteren. Hè? Dat gaat nooit werken. Hè? Nee, dat kost te veel moeite. Het moet overzichtelijk blijven. Als mensen te veel zelf moeten doen, dan gaan ze zelfs geen opleiding meer willen volgen. Maar ze zijn verplicht een bepaald aantal uren te volgen. Als ze dan zelf die opleidingen kiezen en die voorstellen, dan zijn ze veel gemotiveerder. Ik snap dat dat na al die jaren niet simpel is voor hem, maar alles evolueert. Soms moet je ramen en deuren openzetten zodat het stof kan buiten waaien. Laura? Ah, Ronald. Ja, in verband met die opleidingscatalogus, kan ik u misschien wat helpen? Mijn tool voor intranet is bijna klaar. Kijk, hier kunnen ze de opleiding die ze willen volgen aanduiden. En daarna geven ze die een score. En daarmee kunnen wij een top 10 samenstellen. En die kun je ook opvragen per onderwerp, per vakgebied, per opleidingsinstelling. Ja, die wou geen hulp, dat was duidelijk. Niet dat ik dat erg vond. Ik heb andere serieuze verantwoordelijkheden. Hè. Maar ja, ze laat natuurlijk een heleboel ervaring verloren gaan. Hè. Maar ja, oké, goed, dat is nu haar probleem. Hè. Ah, Ronald. Heb jij een minuutje? Ja, is er iets? Dat platform voor die opleidingen is een tijd geleden live gegaan en jij hebt nog geen opleiding doorgegeven die je wilt volgen. Ik ben dat helemaal vergeten. Maar ik ga er zeker een keer naar kijken. Het is dus niet dat je niet wilt of zo. Maar nee, belangen niet, integendeel. Nee, ik zal deze week zeker een gaatje zoeken. Hè? Maar het is zo, je bent niet de enige. Ah? Het zijn vooral jongere mensen die dat invullen. En dat kan niet de bedoeling zijn, dus ik dacht... Misschien heb jij raad of zo? Mag ik eerlijk zijn? Graag. Dat is veel te complex, hè? Je hebt al een opleiding nodig om daarmee te kunnen werken. Kijk, dat ze daarmee naar mij durfde te komen, dat vond ik knap. Hij heeft direct tijd gemaakt. Ik heb hem alles getoond. Dat zat goed in elkaar, hè? Hij heeft veel feedback gegeven, wat hij niet duidelijk vond, en ook welke dingen er in mijn uitleg ervoor zorgden dat hij het wel begreep. Ja, wat mij verbaasde was dat ze zo snel mijn opmerkingen kon omzetten in concrete aanpassingen. En of het nu wel zal aanslaan? Ik hoop het. Ik heb daar alle vertrouwen in, ze.